Maar ik kreeg nog een pakketje. Voor Rijka. Ik had niks besteld. Nee. Echt niet? Hoe ze erbij hangt. Oh, godje. Achterkant staat, voorkant plicht. Oh, kom je erbij? Wat is er? Een hele goede morgen, lieve vrienden. Het is op die klok 10:50. En ik kom net van boven af rollen. We leven op 15 januari. We gaan de deur even van slot halen. Oh, meow. Oh ja, je wilt eruit, hè? Je wilt eruit, hè, man. En ja, nou. Hoppelen maar. Jij ook, Rijka? Ga je mee? Gaan we de poort open doen, want Rebecca die komt zo. Ja. Zetten we die weer open. Kan iedereen er weer in die erin mag. Nou, ik moet hier de kerstspullen nog opruimen, maar daar is het weer niet naar. Het waait te hard, dat krijg ik nou niet gedaan. Rijke, die blijft ook nog even buiten. Die is met kandelen bezig. Kandelen op de tafel, Rijke, die gaat daar strunen. En ik ga zo meteen even het kleine keukentrapje halen. Want ik was gisteravond ook hier al even begonnen. Want dit is maar een klein stukje. Maar ik kreeg hem daar niet weg. Vanaf de grond. Dus heb ik het hier maar opgelegen. En dan zo even verder weghalen. Dan is het ook weer gedaan. Ja toch? Ja. Maar in ieder geval ook welkom weer bij een gloednieuwe vlog natuurlijk. Jazeker, van Corinna en de Beestenbol. En ik hou jullie natuurlijk weer op de hoogte van alles wat we doen. Ja, verdikken mijn haren aan mijn mond. Hoe kan dat nou? En dat hangt niet op mijn rug. Dat hoef ik niet mee te sjouwen. Straks even een kopje van Rebecca op de hand afwassen. Met mijn kopje erbij. En dan komt dat ook allemaal wel weer goed. Ik had van de week nog een pakketje gekregen. Oh ja, mijn pakketje was dus een miskoop van de eeuw. Maar ik kreeg nog een pakketje. Voor Rijka. Ik had niks besteld. Nee. Echt niet. Maar er zat dit doosje. En er zat nog ook een kaartje in. Met een pasje. Er zat een zakje met eten in. Er zitten een paar foldertjes in. Er zit ook nog een boekje in. Dus ja, als ik weer de tijd heb dat alles hier opgeruimd is, dan zullen we daar eens eventjes in gaan bladeren. Ja, wie had het nou gedaan? Nou, jullie raden het al, hè, natuurlijk. Karen, die had het gedaan. Ja, die had me wel gevraagd naar de juiste geboortedatum van Rijka, et cetera. Dus dat had ik het doorgegeven. En de rest wist ze wel. En die had het van me besteld. Nou ja, oké, hartstikke lief. Ja toch. Maar het is wel weer grijs en donker weer. Ja, in Amsterdam ook. Ik denk van wel, hè. Want Amsterdam is zo ver. Hemelbreed is dat ver, niet zo ver weg, nee. Maar het lijkt me eens een keertje leuk om jou te ontmoeten, Nick. Ja, en dan, ja, je mag ook hier naartoe komen. Jij bent gezond van lijf en leden, ik niet. Dus je mag ook hier naartoe komen, het lijkt me leuk. Ja, gezellig. Dus Nick, je bent uitgenodigd. Je komt maar eens een keer, vind ik leuk. Neem maar contact op Facebook. Daar kun je me vinden. Onder mijn normale naam, Corinne met die J ook weer. Luisterburg de Jong, dus neem maar even contact op Nick. Vind ik leuk. Doei!
Ja, lieve vrienden, Rebecca is al lang alweer weg. Die is weer naar een andere cliënt. En mijn begeleider Jack, die is ook alweer weg. Die heeft voor mij even kerstspullen naar boven gebracht. Rebecca heeft voor mij de stal, tenminste de doos van de stal beneden gehaald. Ik heb zelf alle slingers hier al weggehaald. Ook daar nu. Enkel die takken moeten nog. De salontafel moet nog. De televisie is al klaar. De kast is al klaar. Mijn bureau. Voilà. Dan staat mijn mannetje en mijn schoonmoedertje op mijn bureau. En mijn poesbeestje Arwen daar. Daar staat Frodo. Die moet ik als alles achter de rug is met opruimen. Ga ik Frodo overgieten in een andere, ook in zo'n soort euren, maar dan een andere kleur. Ja. Dus, en die gaan we ook versieren. Ja toch, tenminste een euren. Het is eigenlijk geen euren, maar ja, het past er toch mooi voor. Ja, waarom niet? En dan de eettafel nog en die takken. En de takken buiten nog, maar het is ook slecht rot weer. Het regent steeds. Dus ik ga er zo meteen wel doorheen met Rijka. Daar hangen de takken nog en de takken op de tafel nog. En dit moet dan nog, uiteraard. Maar ja, de doos is vanmiddag pas naar beneden gekomen. Die staat hieronder. Nou, de hal is ook al leeg. Heb ik ook leeg gehaald. Enkel dat klokkending hangt er nog. Dat apparaat. Ik zie het hem. En daar moest ik de box nog van hebben. En die stond nog boven. En ik was hem even kwijt. Maar ik had hem in de doos gedaan waar de stal in hoort. Dus dat kan ik ook opruimen. Maar ik ben zo moe erdoor. Dat ik denk, bekijk het maar even. Dat toch? Dat ik ga zo meteen even lekker lopen met Rijka, regen of geen regen. Even de frisse neus halen, zal ons goed doen. Zo. Ja. Hé hey, meisje? Jij? Is je grote kind of niet dan? Ja toch, en ik moet nog weer renderen, anders hebben we morgen niks op YouTube staan. Oh. Jij bent op de grond. Boom. Hé, boom. Boom hè. Jo, boom. Kusje. Mijn dankjewel schat. Het is zo lief hè. Ja. Nou, het lag gisteren dus niet aan Rijka, dat ze gronden naar dat kleine meisje van een jaar of drie. Dat kind is ook niet helemaal in orde en dat merkt zij. Tenminste, dat idee hebben wij. Dus ik zal er vanavond ook in overleg mee gaan met Karin. Kijken wat die ervoor zegt, of die er meer verstand van heeft dan ik weet het niet. Misschien dat ik het op internet kan achterhalen. Of wie weet, staat het toevallig in dat boekje. Want er zit ook een boekje in. Tips. En wat wordt er vergoed? Weet ik veel. Nou, dat moet ik allemaal nog lezen. Dus in de puppygids. Ik heb dit nog nooit eerder meegemaakt. Maar ik heb puppies genoeg gehad. Ja. Maar oké, lieve vrienden, ik ga weer verder. Ik ga even zelf naar het kleine kamertje toe. En dan zal ik Rijka uitlaten. Ze zeggen tot later. Dus als ik weer terugkom, dan meld ik me wel weer even. Want het zal wel lekker verwaaid wezen dan. Want het waait nog steeds erg, werd er gezegd vanochtend. Ik weet het niet. Maar oké, ze zeggen tot straks. Hallo, daar zijn we weer. Ja, drijf nog, maar maakt niet uit.
hebben 1 kilometer, 1,22 kilometer gelopen. Dus ja, wat is dat? Iets meer dan een kilometer. Maar ik ben wel back-up, want het waait en het regent en het doet. Ik heb pijn in mijn rug, ik heb last van een teentje. Ja, eigen schuld hoor. Mijn nagel tekort, ja. Dus daar heb ik behoorlijk al een aantal dagen last van. En de ene dag even iets meer dan de andere dag. Ik ga zo meteen koffie maken en ik ga de computer aan doen en ik ga even met een vlog bezig. En dan kan ik gelijk hopelijk een beetje uitrusten. En dan, nou ja, of ik vandaag verder ga, ik zie het wel. Anders is er morgen weer een dag, maar morgen is het ook weer hospice dag. Ja. Ga ik met Rijke naar hospice. Hoe ze erbij hangt. Oh, godje. Achterkant staat, voorkant plicht. Oh, kom je erbij? Wat is er? Wat is er? Ja, ik zie nog wat ik eigenlijk niet leuk vind. Maar ja, dat heeft Rebecca gedaan. Ja, dat heeft Rebecca gedaan. Kan niet missen. Dat is een... ja, een antieke driekrukje, weet ik veel wat. Ja, dus. Maar hij kent dus nog. En ik had hem hier ook staan. En al die tijd is het goed gegaan. Rebecca die komt en dan gaat het weer niet goed. Even die dwaal nog onderuit. Zo. Dat is voor de nette pootjes. Ja, want... Ze had even met een doekje hier geweest van dweilen. Nou, het heeft eigenlijk hier geen zin momenteel met dit weer. Maar ja, je moet het toch doen. Nou, die gaat ook naar boven. Dan komt daar de hondenman te staan. Oh, ik zie het al. Nou, ga maar pakken. Kom dan. Je bal, hè? Ja, je bal hier al. Hier. Hup, pakken. En Nijntje ligt er ook in. Ga maar pakken dan. Ga pakken dan. Ja, pakken. Pak een Nijntje dan. Nijntje ligt er ook in. Hier ook. Nijntje. Hier. Zie je wel, ligt er ook in. Ga maar pakken. Goed zo, grote meid. Goed zo, groot meisje. Groot kind. Oh, wat is het toch een grote meid, hè? Potverdikkie, hè? Oh ja, piepen, hè? Nijntje kan piepen, hè? Potverdikkie. Ja, merci. Ja, nog een keer. Nog een keer. Ja, toppie meis. Ja, ze doet het goed. Ook net buiten, naast de rollator. Eindelijk nu ook naast. Blijf ze ook naast. Zolang ik maar even dat blijf zeggen, blijf ze ook naast me. En dan trekt ze niet. Geweldig, dus ja, dat begint nou eindelijk ook te komen. Ja, ze moet dat eigenlijk zelf gaan doen, zonder dat ik dat zeg. Net zo min bij de stoeprand met oversteken zit, moet ze ook op een gegeven moment zelf doen, zonder dat ik het hoef te zeggen. Ja, dat ben ik met mijn vorige honden ook gewend. Maar oké, ik ga lekker aan de koffie, ik ben moe, ja. Ze zeggen, lieve vrienden, geniet. En even voor het zekere, voor het onzekere. Mirjam, het gaat gewoon goed met me. Je hoeft niet over mij in te zitten. Nergens nodig. Nee, onkruid gaat niet.
En ik zit iedere dag voor dat ding hier, hoor, tegen je te praten, tegen anderen te praten, tegen alle vrienden en volgers en YouTubers en Facebookjes en alles. Daar zit ik zo nou tegen te praten. En wil je een knuffel? Nou, dan kom je toch bij me in mijn armen. Even een hug. Kom op. Ja, dan kom je lekker eventjes knuffelen en dan is het toch weer goed. Het is altijd goed met mij. Ja, ook al heb ik hoofdpijn, het is goed met mij. Trouwens, lieve schat, ik heb dagelijks hoofdpijn. En daar hoef je niet over in te zitten, dat is chronisch. Ja, gaat nooit meer over. Nee. Mee leren leven. Hé, Rijka? Ja, nou, ja. Moeten we mee leren leven. En daar leef ik al mee vanaf 1 juni 2010. Toen hoorde ik dat mijn moedertje was overleden. Sindsdien heb ik dus die hoofdpijn en dat is nooit meer overgegaan. Dan ga je naar de dokter en dan praat je met de dokter en dan moet je naar een psycholoog of een psychiater of wat dan ook. En dan komen ze met EMDR of hoe dat ook heten mag en dan gaan ze met de vinger heen en weer of met een lichtje heen en weer of met geluidsgolven. Ik begin erom te lachen, het helpt bij mij niet, het is gewoon acradabra. Nou ja, dan maar niet. Het gaat vanzelf wel hoor. Ik heb er gewoon mee leren te leven en ja, je hebt het en je houdt het. Je krijgt het gewoon cadeau en wat je cadeau krijgt, behoor je uit te pakken. En of je nou het wil hebben, ja of nee, je hebt het maar te accepteren. Ja, nee is er niet bij. Ja, je moet het gewoon aannemen. Dus, maar ja, oké, lieve schat, dat was even voor jou bedoeld, hè, meneer Jan, dat, en voor de rest van de kijkers was ik ook steeds denken van, nou, die vrouw is ook steeds ziek, ja, ik ben niet echt ziek, het is, je voelt je gewoon lamlendig erdoor, en ja, het is even op en neer, maar het wordt ook weer tijd dat we weer mooi weer krijgen, dit weer, wie wil dat nou, ja, de boeren, die is er blij mee, maar ik niet. En met mij, meerdere niet. Want ook net zo min als je reuma hebt of wat dan ook. Heb je er ook last van? Ja. En dus, nee, mag er niet aankomen? Nee, nee. Mag er niet aankomen? Nee, nee. Mag er niet. Maar oké, ik zou zeggen, tot straks. Is lekker. Grote meis, hè? En je al 4 open. Goed zo, ja, andere kant. Ja, daar zit het achter, hè. Moet je even omlopen. Ja, goed zo. Groot meisje. Er zit nog veel meer in. Goed zo. Nou, nog eentje openen. En die gaat moeilijk. Oh, hoe krijgen we dat nou open, hè? Wat doe maar, maak maar open. Kom maar. Maak open. Hierop. Zit snoepjes in, hoor. Ja, kijk maar. Zie je wel? Zit snoepjes in. Nou, Rijka openmaken. Hier, zit snoepjes in. Goed zo, ja, die gaat moeilijk. Hé? Grote meid, hè? Nou dan. En er wil er een in? Kan nog. Die denkt dat hij nou nog naar buiten mag om deze tijd. 12 uur. En zijn hoela. En je hoela, hoep. Hé, en je hoela, hoep. Ja? Ja? Nee, ik wil je niet op schoot. Dat gaan we niet doen. Ik heb momenteel genoeg aan mezelf. Ik ga het fietsje stelen, kan ik doorrijden. Hé, joh. Was lekker, een meisje. Nee, Kandalf. Nee, Kandalf.
Wat zie jij daar? Er is niks hoor. Kandel die zoekt bescherming bij mij. En daar hebben we Eowyn. Hé? Onze prinses Eowyn. Oh jongens, jongens, jongens. Nee, Kandel. Je zoekt het maar uit. Hup. Nee, niet op schoot. Niet op schoot. Ja, mam. Ken ik ook. Je wilt er eigenlijk aan spelen, hè? Ja. Geweldig. Maar oké, lieve vriend, ik zou zeggen, slaap lekker allemaal. En straks na over een aantal uren natuurlijk weer gezond doen opstaan. En morgenmiddag, oftewel van, ja het is 12 uur geweest, dus we leven alweer op een andere dag. Het is vandaag alweer donderdag, de 16e. Dat ik moet vanmiddag dus in het hospice, tenminste moeten, ik mag. En ik wil, ja. Enkel het leuke is het anders. Want daar zoek je liever geen mensen in op. Maar ja, het moet nu eenmaal en het kan niet anders. Ja, dat zei ik toch, dat hij eruit wou. Nou, het gebeurt gewoon niet, hè. Gebeurt gewoon niet, simpel. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen wel trusten, slaap lekker met de mooiste dromen die je maar wezen kan. En gezond weer op en tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei!